zijn hier in de studio van RTV Scheldemond, de nieuwe studio, die op zaterdag 13 mei vandaag geopend wordt. Het is nog een half uurtje voordat dat gaat plaatsvinden. Buiten vormen zich al rijen van mensen en binnen zijn we zenuwachtig bezig met de voorbereidingen. We hebben er alle vertrouwen in, want de techniek is in orde. RTV Scheldemond maakt radio-uitzendingen en maakt televisieuitzendingen. Het is in deze studio waar het allebei mogelijk is. Wat u op de achtergrond ziet is vooral televisieapparatuur. Maar het is duidelijk dat als je beeld opneemt, dat je dan tegelijkertijd ook geluid opneemt. Het is voor ons heel interessant om de nieuwe mogelijkheden die zich nu aandienen te gaan inpassen in onze uitzendingen. Die uitzendingen worden gemaakt door onze vrijwilligers, maar die worden steeds beter en onze uitzendingen daardoor ook steeds interessanter. Wij hopen dus ook dat u met veel genoegen naar de komende uitzendingen van RTV Scheldemond kijkt en luistert.